zijn een meisje aan het maken. En die krijgt ook echt kleren aan en zo. En een bloemenbak. En wij zijn nu zelf met een rok bezig. En een bloemenbak. Ja, en met de bloemen. Het is eigenlijk gewoon een bloemenmeisje. Ja. Het is een meisje die heel veel van bloemen houdt. Wij zijn een monster aan het maken. Een soort robot-achtig iets. Ja. Oké. Maar een gigantische geweer erop. Ja. En waar moet hij die dan van broeken? Om mensen in te schieten natuurlijk. Dit is het hoofd. Ja, dit is het hoofd. Met een hoedje erop. Oh, is dit de buik? En dit zijn dan de borsten? Ja, de borsten, ja. Maar dat moest echt lijken. En als je dan kleren is, kan je mooi het blommenfamkadel knallen. Ja. En het hoofd. Dat zou wel het mooiste zijn. Ja. Maar vielen je hem dan ook een beetje kunstenaar? Nee, ja. Dat kan niet. Ik niet. Ja. Je maakt het nooit met afval. Zo denk je er nooit mee na. En het zijn dingen die je niet zou zeggen dat je dit ervan kunt maken. We wisten eerst een kwartier lang niet wat we moesten bouwen en toen gaf de juf ons een paar ideeën en toen hebben we gestemd wat we zullen doen en toen kwamen alle stemmen kwamen op kano. Oké. En toen hebben we een kano gemaakt. Oké. En dat hier het ik. Ja, dat gaan we straks testen. En wie van jullie gaat dan in de kano? Arjen. En just dat een beetje zitten, Arjen? Ja hoor. Dus daar is toch wel vertrouwen in? Ja. En heeft de zwembroek ook mooi? Nee. We wagen het op goed geluk. Ben je al zenuwachtig? Ja. Ja? Ja. Arjen? Ja. Nou, ga er maar in. Maar dat lukt niet. Maar ik heb nog wel. Niet dansen! Arjen! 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 Kom er maar weer uit. Geweldig. Klopt het al, ja? Dit zit al. Ja, dit zit al. Ja, klap al, ja. Nu is het. Ja, daar maar. Het is de beer. Daar gaan weer. Ja. Waar ben je me ontwam? We hebben met het calamiteitenplan even een tron in, met alles. Iedereen weet welke functies dit had tijdens de oorlog. Wat er nog een soort gebeuren? Nou, we hadden nog heel wat warm, maar eerste zit inmiddels. Dus dan zoek je mij de tent laten zien, dan geven we er al een bedel. Ja. Doe dat. Hier hebben we onze to-do-list van Joert. Hier vinken we alles in ophouden om tot oerzicht te houden, om wat meestal warm hadden. Komen de vrijwilligers aan, dan kiezen ze hier en wat er nog hier zit en dan vinken we het houden. Is nog een heel soort? We hadden nog heel wat warm, maar het rent aan de trein, dus dat komt helemaal goed. Maar zo een bindje, want daar ben ze nog bezig. Hier ben ze met de dranghekken bezig voor het podium. Dit is het hoofdpodium. Hier komen al die bezoekers voor. En dat zetten we altijd in vast om te voorkomen dat mensen het omdrukken en dat ze dichtbij kunnen komen. Maar dit is een beetje een ereklus. Dit mij alleen nog de hoogste bestuursleden mij dat doen. En daar mij verder naar hier komen. Dus het wordt serieus ding. Wol het wat, man. Ja, hartstikke best. Ging het er super strak, hè? Dat bedoel ik. Dit is de belangrijkste klus, Erik. Vinden wij mooi, ja. Maar houdt niet met hier in maar dit waren dan nu. Dus dat bedoel ik altijd heel vaak hier wat bovenin, zeg maar. Nou, hoe ging het hier? Goed, hè? Prachtig. Wij ben tevreden.
Nou, zeg je dat het vaakst dat we druk bezig zijn en dan ben je even fot en dan zit ze hier weer. Die hebben daar en wel. Maar dit hier voor het eerst hebben we een boetenpodium erbij. Ooit zien we altijd daar een podium en hier achterin. Maar dit hier hebben we besloten, want we altijd mooi waren, om een boetenpodium te nemen. Ja, het is wel prachtig dat dit realiseerd is met z'n allen. Maar ben je een beetje een gek clubje? Ja, het belangrijkste is als er plezier in hast en dat hebben we. Dus daar is ik trots veel voor elkaar. En voor Soef hebben we een speciale verzekering, want met Soef gaat het nou wel eens mis. Dus ik zit er blauw en film in, want je weet nooit hoe het komt. Hoe gaat het, Soef? Ja, best. Ja. Een beetje weird, hè, maar voor de rest gaat het goed. Heeft al wat vernield? Nee. Correct net. Ik heb bijna een hekje achter die kabel daar. Maar dat is net de bedoeling, hè? Nou, ik hoorde dat er een speciale Soef-verzekering is. Ja, dat heb ik gehoord, ja. Helaas, ik verniel nog wel eens wat. Kan gebeuren, toch? Nou, maar wie moet maar weer aan de gang, of net? Succes! Hoor wat ik zo lang verhaal? Hè? Nou, hoi!